Het is nou nog één grote bouwput in het bos van IP. Bij Villa Vijversburg mat het er een paar maanden sa uitzien. We wilden een gebouw maken dat heel erg transparant was. Dus we hebben gekozen om het helemaal van glas te maken. Maar dan is het dus ook helemaal van glas. Er zit geen draagconstructie in. Dus geen kolommen of geen dikke stijlen hier in het vlak. Maar je ziet eigenlijk is het gewoon zo transparant mogelijk gemaakt. Om het gebouw van glas te bouwen heb je bijzonder glas nodig. Zo'n 70 dikke platen van 400 kilo het stuk binnen speciaal voor dit project in China maken. Ze worden nou één voor één heel voorzichtig te plak zet. Je moet hem niet laten vallen zo meteen. Nee, je moet het niet laten vallen. Nee. Maar het is, ja, als je dagelijks doet, dan gaat het bijna allemaal vanzelf. Je moet op elkaar ingespeeld zijn. En het komt precies. Het komt heel precies, ja. Echt, je kunt wel zeggen millimeterwerk. Je vindt eigenlijk iets nieuws uit. Het is eigenlijk een nieuwe uitvinding. Dus je moet met iedereen bespreken van hoe ga je dit doen? Dat hebben we nog nooit eerder gedaan. Hoe zou jij dat doen? Als zij het zo doet, kan ik het dan zo doen? Het gebouw is nevens de architect uniek van Nederland. Het nieuwe paviljoen is onderdeel van een grote renovatie van het park. En de ambities binnen heeg, want Vijversburg moet het mooiste cultuur- en natuurpark van Nederland worden. Met tentoonstellingen en concerten in het paviljoen. Straks kun je vanuit de villa binnen door het paviljoen inlopen. En dan kun je hier helemaal heen en dan kun je daar langs lopen het park in. Dus die glazen wanden die gaan helemaal door tot het einde. En aan deze zijde komt het glas eigenlijk samen. Hier komt zo meteen een trap in. En daar komen 2 deuren en dat wordt eigenlijk de entree vanaf buiten de hoofdentree. In september wordt het nieuwe park met het bijzondere paviljoen officieel openen.